Meer dan 300 squallen in Friesland. Een competitie. En maar één winnaar van de chillste squalreis. Op squalreis. We zijn Joert op Paardwest, waar de squallen ben van Nijpeets. En wat hebben we een mooie dag hoor. We zijn lekker wezen klim. En nu zijn we op een rij en dan krijg je al die leuke dingen van. En daar zijn we nou aan het zwemmen, aan het suppen, kanoën, in het water springen, en pizza's bakken. Nou, ik vind het wel heel leuk. Ja. Ik vond het leuk, ja. Het is echt leuk.